Ja, waar ben ik? Ah, ik herinner me niet meer, mijn hoofd voelt ook een beetje raar. Ah. Wat voor dag is het? Het is Marianne's jubileumdag! Toen we hier zijn gekomen. Ja, maar met ons zus kan alles in een secondje gedaan hebben. Dus waarom moeten we gewoon de taken verdelen en zeggen wat iedereen gaat doen? Ja, bijvoorbeeld ik kan de uitnodigingen doen. Ja, ik en Toadette kunnen misschien samen de versieringen gaan kopen. Oké, dat kunnen we doen. Wat wil jij doen, Donkey? Ja, cadeautjes, speelgoed, heel veel van hen. Nou, je koopt alleen wat Mario leuk vindt, oké? Oké. Heb jij geld? Hier mijn creditcard. Hoeveel zit erin? Daar had je niks aan. Oké, ik ga wel kijken wat daar, hoeveel ik kan. Het enige wat ik kan zeggen is een paar van mijn longen zitten daarin. Maar oké, hoe kan je een verjaardagtaart hebben zonder taart? Gaan wij, ik en Josje die wel halen. Aan de slag dan. Wow. Is deze een lange ass bitch? Zo dit? Oké, laten we gaan. Oké. Oh, dit wordt perfect. Oké, blijf jij even in de kaart. Ik ga halen. Oké. Oké, deze taart. Dat is precies Mario-stijl. Het is wel een beetje gewoonlijk. Dus ik ga gewoon dit kopen. Oké, Yoshi, ik ben klaar. Waar is hij? Waar is mijn kaart? Aha! Feestje, ik kom eraan! Wat? Ik heb geen tijd! Ik moet naar huis gaan voor Mario komt! En ik kan geen tijd verliezen! Deze oude magazijn. Het waren goede tijden. Toen was alleen nog ik en Donkey. Wow. Hey, is dat het beste wat jij kan? Ik kan die pijn van de ton nog steeds op mijn hoofd voelen. Nou, ik kan stoppen met die flashbacks. Ik moet snel een weg vinden naar huis. Waar blijft ze met de taart? Maar ik kan elk moment komen. Oh, dat zou hem vast nu al zijn. Yoshi, heb je de taart? Waar is Toad? Ik had hem achtergelaten in het winkelcentrum. Waarom? Nou, ik had even een trauma van een kaart. Dus ik ging karten en toen ineens... had ik hem achtergelaten. En het slechte nieuws ook. Toad is degene die de taart had. Je bent een sukkel, weet je wat? Het is toch al ver genoeg en je bent hier. Help me dan gewoon met de uitnodiging, oké? Hey jongens! Ja, hey. Oh, hebben jullie taart al? Nee, hij heeft Toad achtergelaten. Oeh, dat klinkt erg, maar ik heb de versieringen dus. Willen jullie helpen met ophangen? Kunnen we nee, dat maken? Kunnen we niet! We gaan de uitnodigingen maken. Nou, ik kan wel helpen. Jij gaat mee helpen. Dit is jouw schuld, meneertje. Maar ik wil niet helpen. Oké, dan doen wij het dan wel. De post. Zand. Van de zandbak. Hey, dat herinner ik nog. Deze zandbak. Toen Luigi zo een kasteel bouwde van Lego. En het waren geweldige tijden. Luigi, hij is mijn beste vriend.
Als iemand wist waar ik was, dan was het Luigi. Ik vraag me eigenlijk af waar hij nu mee bezig is. Oké, tijd om cadeautjes te kopen. Oeh. Dit is van mij. Wacht, nee. Alleen voor Mario kopen. Hey, de Mario Face Donkey Kong Pop. Die kan ik wel meenemen. Dat zal een herinnering zijn aan onze vriendschap. Onze spel heeft veel verdiend. Oeh, Sonic kaarten. Sonic Uno spel. Wacht, nee, haat die vent. En Pokémon kaarten. Oké. Oeh, en ook een... Wat is dat? Ah, maakt niet uit, maar het waarschijnlijk wel leuk vinden. Oké, dit is ongeveer precies de speeltjes wat ik nodig heb. Oké, ik heb betaald, maar geef die creditcard. Ja, het heeft geen geld meer, dus dan kon ik gewoon even dat gewoon doen. Oké, ja. Waar blijft Toad nou met de taart? Man, ik denk dat Toad echt niet meer gaat komen. Ja, en wie zou dat nou zijn? De jouwe? Ja! Kom hier, zoek me! Oké, dat is niet grappig. Wat wil je? Toad! Wat? Yo. Ik heb het. Hey, mag ik mijn creditcard terug? Eigenlijk is het een beetje grappig. Dus ze zeiden dat die creditcard gaat annuleren. Dus zij hebben het gewoon doorgeknipt. Tjak, tjak, tjak. En hier is het. Dat ben je gewoon expres. Dat denk ik. Expres zei het gewoon. En ik wist ook niet hoeveel het kostte, dus ik had geen keus om alles te verspillen. Sommige dingen vindt Marie is hier leuk. Wat? Sukkel. Oké, ik heb misschien de meeste dingen voor mezelf gekocht. Maar kijk, deze Mario poppetje. Maar ja, kan iemand tenminste inpakken? Ik ben stress over het toon. Ik denk dat ik even ga moeten leggen. Oké, dat betekent dat ik ga inpakken. Ik ook. Voor alle beste verdienkies je tot dit. En die Daisy of Rosine, zij is een kleine bitch. Daisy, ze woont ver, dus het is irritant om haar elke keer te bellen. En Rosalina, ze is een NPC. En ik ben niet bevriend met NPC's. Zegt degene die de eigenlijk zelf is. Wat? Niks? Niks, hè? Wat, mijn vriendin? Goed. Supergoed zelfs. Hey Luigi, gaat het? Nee, alles gaat niet goed. Oké, het spijt me met die doodgedoe. Goed dat Toad het wel haalt. Waarom ben ik dom geweest? Ik bel hem gewoon even. Over dat gesproken had hij in zijn kart gelaten. Omdat hij dacht dat hij mij kon vertrouwen. Nee. Dus de telefoon is hier. Hopen voor jou dat hij wel komt. Of anders zal ik je wel aandoen. Heb ik er wel spijt van krijgen. Ga je maar in sushi veranderen? Misschien. It's dark. Hey! Dit is de exacte plek waar het begon. Dit is precies de plek hoe ik Peach en Toad heb ontmoet. Dat moment zou ik nooit vergeten. Grote broers voor kleine broertje. Je moet weten wat er op aankomst komt. Ja. Rustig maar, het is maar een paddenstoel. En pratende. Sorry Luigi. Ik wilde gewoon zeggen, gaat het? Want mijn kraan is stuk. Oeh, je kraan. Luigi, het is tijd voor dat we gaan een missie moeten doen. Hij luistert niet. Weet je wat, dat doe ik het zelf. Oké, we gaan je helpen. Maar als ik word ontvoerd, ga ik de politie meteen aan jou bellen. Luigi, doe rustig. Het is waar. Waarom? Bent. Huh? What the? Toad! Mamma mia! Ik ben Mario. Mario. Oh, heet je Mario?
aangenaam, Mario, maar je ziet er wel anders uit. Ik bedoel, ik dacht, verwacht eigenlijk dat je een toad bent. Een soort toad. Nou, ik ben anders. We zijn van de muur naar hierin. Dat was een beetje raar. We hebben uw kraan gemaakt. De koek is een lekker. Oh my god, vies deze mooie, lekker. Kees, kom maar, koekje. En dat is prinses Peach. Peach? Nou, ja, dat ben ik, Peach. Waarom zie je er niet uit zoals de rest van zijn soort? Wat ben je soort? Mario, hoe durf je? Hoe kon je dat nou zeggen? Jij bent toch geen dier, ik zei helemaal niks. Jij hebt gezien dat doe gepraat hebben tegen zeker. Ben ik grappig? Ben ik grappig? Zeker. Nou, goed, dat waren goede tijden. Ik ga echt nooit thuis kunnen komen. Ik weet zelfs niet eens waar ik ben. Ik ben heel de tijd aan het treuzelen. Dood! Ik wist niet eens of Gay was op met dood. Ik wist niet dat jij elke nacht bij hem binnen slaapt. Hé, hey, dat had ik niet gezien. Hey! Ah, kom op. Hey! Wat? Van alle mensen kom je met dat? Nee, we zijn niet samengekomen. Ze was gewoon in de buurt. Hou je mond de snor af, mens. Hey, hoe is het? Is het daar toch? Wie heeft jou uitgenodigd? Yoshi? Hoort hij toch grap te zijn? Nee, die is serieus. Hoort hij toch grap te zijn? De feest is binnen hier. De pizza komt zo. Oh, nice. Yo, kijk. Ik dacht omdat het Mario's feestje was, dat het hun vrienden was aan de Mario's aanraken. Feestje? Dit gaat ook om mij. Kijk, eigenlijk Mario haat ze niet eens. De reden waarom Mario ze haat is omdat zij jou altijd pesten. Weet je wat? Breek me de bek niet open. Ik wacht gewoon tot dood wat jij hem aan hebt gedaan. Hopelijk. Oh, ja, leuk. Een zwarte. Wat? Kom maar binnen, klootzak. Ik ben ongestrest. Oké. Ja, de slet van Yoshi. Ja, kom maar binnen. Oh. Hey Luigi, ik wil een lief. Ja. Kom maar binnen, kan me niet schelen. Doe maar wat je wilt. Het feest is toch al verpest. Ik ben niet uitgenodigd, ik kom toch naar binnen. Dat kan me niet schelen wie je bent. Hey. Wat? Je wilt het niet weten, het is een lang verhaal, vriend. Een lange verhaal. Die. Ik hoop dat er geen zwarte mensen hier zitten. Wat is het probleem? Ze zijn goede mensen, ze zijn gewoon als ons. Ja, maar zij zijn anders. Oh, als verpest. Oh, hey, hoe gaat ie? Sorry, wie ben jij? Sorry, dat is een vriend van me. Vrienden? Hoe gaat ie, Yoshi? Als kind? Vrienden van jou? Ja. Nee, Yoshi. Nee. Hey, ik heb bloemen meegenomen. Die bijt, mam. Oh, daar liggen ze wel binnen. Mam. Hey, Luigi. Ik kan niet wachten om jullie feestje te vieren. Ik hoor dat er pizza zal zijn. Alleen sukkels komen op deze feestje. Hey, heb jij pizza besteld? Ja. En ja, sinds wanneer ben jij pizza bezorger? Oh, ik heb een extra baan. Oké, bedankt. De pizzaman komt ook binnen. Oké, Spike komt binnen, mijn baas. Weet je, ik dacht... Nee, wat doe jij hier? Ga weg! Ik mag binnenkomen. Weet je, ga maar binnen. Yoshi had me betaald om binnen te komen. Ja, ga maar. Nice. Luigi, toch van binnen zit er toch een aardige gast van je. Dat was iedereen, denk ik. Oké, dan kunnen we de deur opzetten. Hey! Wie ben jij? Bob White. Moet ik je ergens van kennen? Ja, van The White. Weet je wie van Kerstmis houdt? The White. Waarom is aflevering 1 van Mario niet Kerstmis? Het is december. December hoort Kerstmis te zijn. Oké, ik ben geen nerd. Ga naar binnen. Dat is ook niet eens voor nerds, dommerik. Ik ga jou vermoorden na het feestje. Dat weet je toch, hè? Nou, weet ben ik tijdens het feestje weg. Dat kun je me niet vermoorden. Misschien kom ik achter je aan heel het feestje. En dat ga je ontdekken wie Luigi Mario werkelijk is. Hey, wat zei je over iets? Wat zei je iets over net? Dit was het. Ik ga nooit meer naar huis komen. Nu moet ik altijd zitten hier en te niksen. Dit is het einde.
Huh? Hey, gaat het wel? Daar ben ik. Ik was in slaap, denk ik, gevallen. Maar het blijkt dat Donkey en Luigi me hier hebben gestuurd. Ik moet snel naar huis, voor er gevaar is. Dag Marien, dat ik jou niet vergeten ben. Kom op, je gaat met mij naar huis. Yahoo! Oh nee, Mario zal er nu zijn. Ah nee, Mario is wel fucked out. We hebben tenminste, je weet wel, pizza's. Ah, daar ben je. Ja. Nee, niet voor mij, zei. Ik bedoel, ik ben achtergelaten in het winkelcentrum. Ja, ik weet het. Meneer Wijsneus heeft het helemaal gehad. Oké, het spijt me, maar tenminste betaald. Ga naar binnen. Oké, sukkel. Oké, wie kan hier tekenen? Ik kan tekenen. Nee. Ik kan tekenen. Oké, want deze taart is echt een beetje wat aperig. Tja, wat is hier voor aperig kan zijn? Wat? Oké, tekenen. Oké. Ik zie wie het raam het haar is. Iedereen, verstop je. Ja, ik kom op jou. Gaat er maar af, dikzak. Oh. Geen me niet duwen. Raar mogol. Wat zeg je? Maar hier is je. Samen we zijn inlaten. Dus ik ga er gewoon zelf in. Wow, wat is dit voor een dag? Gelukkig verjaardag, Mario. Oh, was het dat voor een dag? Ja, het is onze jubileum dat we hier al een jaar zitten met Yoshima. Het gaat meer om ons. Nou, het is geweldig. Ik bedoel, ik was ineens zo raar wakker ineens. Ja, ik had iets in je drankje ingestopt en ja. Dus je hebt me gedrogeerd? Maar eigenlijk niet echt. Je hebt me gedrogeerd, hè? Ja, ik heb je gedrogeerd. Maar, en jij en Donkey hadden me hier gestuurd? Ja, hé, hey, we hebben cadeautjes. Maak hem eerst deze open. Oké. Okay. Wow! Een kleine hekel! Ja, de mini Mario. Dat is hoe we met elkaar vochten vroeger. Ja, het was echt goede tijd eigenlijk. Ze komen allemaal uit de magazijn. Ik heb Paulina, jij weet het. We zijn de drie amigos. Oké, wat is de volgende? Nou, kijk maar naar de versieringen dat ik en Toadette hebben heel erg aan hebben gewerkt. Ha, die versieringen zien er goed uit. Wow, een kleine Stewie Griffin. What the? Hey, kom terug jij! Volgens mij is het een imposter. Dat maakt niet uit. Maar weet je waar het meer om gaat? Dat we er allemaal zijn. Ja, en kijk wat ik heb. De piñata. Ja, sla de piñata. Sla de piñata! Oké? Okay? Ja, pas, ja! Ja, laten we het pakken. Ja, hij is wel een beetje gefrustreerd. Ja, kijk, een taart! En mijn gezicht zit erop. Wie heeft dat getekend? Ik heb het getekend, je vrouw. Cool. Jongens, dit is een van de beste feestjes die ik ooit met jullie heb meegemaakt. Ja, meermaal. Nou, ik ben blij dat we er allemaal zijn. Dus, ja. Wie is deze vis? Nou, is dat een nieuwe vriend voor ons? Ja, zijn naam is Cheep Cheep. Ja, oké. Dan hebben we een nieuwe vis, een nieuwe hond en een draak. Maar is het niet cool? Die vis gaat niet lang bij ons blijven. Rustig aan jij. Nou, het is toch allemaal goed afgelopen. Het begint slecht, maar eindigt goed. Ja, oké, dus. Nou, omdat het nu verjaardag is, laten we maar gewoon genieten van de taart. Oké, let's do this. It's a me, Mario, for altijd. Cheep, cheep.